zu wiesen machen also an dat hart mag in zelfverroende wel aan allen wat plannen aan mag dat aan het op verdreven helft geen voeten en de liga. Maar sowieso machen zo aan het ander mag geen zelfverroende welt aan allen wat dames mag dat ander top verdedigen helft scheen van de iedere ga hoe